Oh, dat is de camera, die gebruikte ik vroeger altijd. Toen ging ik, deed ik journalistiek, dacht ik van, dan maak ik wel een camera. Want ja, ik maak wel veel meer vanzelf. Daar heb ik het een beetje maar leerd. Wat grappig is. Ik ga gewoon naar bandjes, die had ik nog te lezen. Ja. Dan krijg ik de batterij nog even opladen. Maar die doet dus ook nog gewoon. Dus ik zal hem eens even omzetten. Ja, oké. Voor de vlag dit leren. Dit is het dus. Dat is altijd even net. Nou, wat dan is nog wat ding toch? Ja, maar wat is ook wat? Dat is toch heel nou ding. Ben ik er nog wat ding? Dat is het oudste ding dat je steert, ja? Geweldig. Ik ben dus onderwijs naar Liesinga voor nieuwe winterbandjes. Ik hier ook nog simmerbandjes. Maar omdat een vriendin zwanger is, dacht ik van ja, ho, eens even. Ik moet wel goede band hebben. Stel je voor, het is Utrecht in februari. Stel je voor, ik moet al zo'n kap, maar we dus naar het ziekenhuis staan. En er lijkt sneeuw en ik zie maar een paar van die glare simmerband. Ik denk van hem ook wel een paar winterband aan. Ik wil eerlijk zeggen, maar ik wil niks eerlijk zeggen, joh. Ik wil wat belieren. Nou kook ik een paar keeperbandjes geven. Ling long of zo, maar ik denk nou dat dit meer als een Chinese gewild. Dus ik had een goed moment om even onderhoud te zien. Of bij de auto's, joh. Hier. Dus ik moet een taak onder de auto. Ik dacht wel aardig wat meer benzine verbroken, denk ik, met die Fiesta. Van 21 waarschijnlijk naar 21, dat is verschrikkelijk wel. Geweldig. Waarom verbroken die deze banden nog meer benzine dan? Dat ze zachter binnen en we ze meer verbroken op het dik. Oké. Wat scheelt het terug dan? Ik denk dat is een heel botmerk. Oh, best wel, dankjewel. Met mij nu. Ja, best wel. Maar dat vreemd gelijk, hè? Wat ik wat zou zeggen, die handkook die krijg jij eronder. Die heb ik van mij voor hier gekocht. Maar nou krijg ik even 2 tellen in deze Fiesta even met die winterband eronder en ik heb er nog een jekko in. Geweldig. Turkmeense oehoe. Dat kan wel lopen zijn als ik gewoon een Free Eyed Raven als op zijn. Fries Natuurmuseum ben ik op de start. En dan komt daar ook het meeste van mijn camera's. Ik zet mijn mond aan die orencamera. Gaat die aan? Sajas, ja. Die doe ik aan doen. En dan kom je het meeste van die camera en die doen ze van hand zo en dan vertellen ze van ja, iets over de koning van de grijden. Maar goed, ik ben een watje, want als ik 12 opname. Wat goed is dan komt er aan lamp in. We wachten gewoon weer even het herstelwerkzaamheden hier. Hoe is het, stroom? Ja. Moet je even wat de volle wettering in doen? Oeh, ja wist, ja. Stroom en wetter misschien net goed samen te gaan hakken, Gert. Wat ben je nou aan het prepareren? Dit was een spek. Ja. Dat is de eerste vogel die ik doe in mijn leven. Dit zijn wat is dit dan? Dit is de... Dit zijn zijn borstfiletjes. Dit is het achterstuk. Kopie. Schedel is kapot helaas. Oh ja, oké. Dat kwam hieruit. Deze is helemaal schoon. En nu moet ik het namaken. Met ijzerdraad, houtwol en draad. Zoals het daar ligt. Wat gebeurt er nou met het vlees? Weet ik niet. Had je al plannen voor dat lunch of niet? Zoek ik pas nou pas. Zou je dus ook koffie en thee hebben? Zie ik nog wat eens, jongen. Zie je trouwens café? Weet je niet, kijk ik nou wat band die raapt me al de Friese vlogger en nou is hij hier op het bordetje ook wel. Tom? Hoe kom je daar weer? Porneem? Maar je bent de eerste jongen om paard te nemen, maar net. Nee? Zo, Tietom maar even naar het kantoor toe te gaan. Tietom! In de Porneem! Geweldig. Nou, ik ga dus de bandjes hier op het kantoor delen. Dus ja, zo, dan mag ik eens heel iets spielen doen. Ja. Zo.
Hoi. Kom bliksem. Waarom laat je hem zo? Ik heb mevrouw, joh, laat je, sabot. Ja, mooi toch? Ja, zeker. Ik vind dat ik wil wel laat je. Nee. Wil je wat vregen? Ja, nee, waarom je? Nee. Nee, natuurlijk niet. Oh, dan bel ik nog. Ja, elke 10 weken lang op de zaterdag de Leeuwardenkrant. Nou, ik weet het niet. Ik weet niet of u er tijd voor heeft om het een keer te proberen rond de kerstdagen. Is dat een goed moment, denkt u, rond de kerstdagen? Nou, ik zal eerlijk zeggen waarom het zo'n goed moment is. En de Olympische Spelen gedeeld in februari beginnen. Oh, zo, dus dan Daarom zou is je... het voor mijn gevoel een goed moment. Maar dat is persoonlijk, hè? Ja, oké. Want wat zou dan bijvoorbeeld een minder moment zijn? Nou, heel veel mensen vinden het in de zomer. Ja, oké. Maar voor u zegt van, nou, rond het Olympische Spelen, dat is een hele goede periode om een krant te hebben. Lijkt me heel verstandig. Toch? Dankjewel. Lijkt me wel een verstandig idee, toch, om het te overleggen? Ja, ik overleg nooit wat thuis. Nee? Jawel. Ik ga het gesprek beëindigen. Oh, ja, je moet waarschijnlijk nog meer mensen bellen, denk ik. Precies, dat klopt. Ja, oké. Nee, Ja. Nee, joh, geen probleem. Oké. Een fijne middag. Nou, blijkbaar weer ik net een beroerd om bekende Friese te interviewen in dit hier. Maar hoe is het publiek, Roos? Ja, nou, het valt niet thuis. Ik ben net agressief, nee. Nog net. Geweldig. Welke auto over die dan, Bart? Deze. Die dikke Audi daar, joh? Oh, de maat is hij. Die dikke Audi had die jongen aan de kant, hé. Ongelooflijk, hè? We zijn er een bier achterheen. Daar had je een kabouter in zitten, of zo? Ja, kabouterkiewit. Kabouterkiewit. Een goed moment even om te zeggen, want Kobe Kiewit, dat is die handstikken haast in de Mitella. Schande. Een soort betterskip, hè? Geweldig. Maar je hoort even een opdrachtje in het, wat blaast dat ding als een gek, joh. Oh ja, hier, sorry joh. Godverdikke, hè. Maar we hoort een opdrachtje in het geboorteplak van Bart. Ja. En dat is de Westereen. Du bent gewoon echt een Westereender. Ja, ik is zo ruim maar lieten. En als die Angela naar binnen was gegaan, Dan rent die man met die Jan. Ja, hè? die mooi geweest. Dus ik zeg van ja, waarom? Goeie remblik bij die auto's. Maar jij af en toe zei iets van... Turbo. de turbo? Turbo die blaast al. Ik vind niet dat het wel goed is, maar het klinkt wel grappig. Het ging wel dik zo. En dan jouw stil wat gas en die is niet zo... Turbo God? Oh, ik weet het niet. Kijk wat ik nou aan net. Nee, ik ga kauwgom in de mond. Ja, Ja, dat wie erbij. Zo. Oh, wat verdikken. Nou, er weer een paar erop weer. Geweldig. Hier staat een kop, kijk. Ja, je snapt het schermpje. Ja. Knappe kerel. Ja, zul je wel eens naar YouTube of net? Nee. Nee? Nee. Tjoep. YouTube. Oh, Ken je dat net? nee, wat is dat? Nou, dat is op internet, dan kun je filmpjes zien. Ik maak je dan filmpjes en die komen op internet. Oh, dat komt ook mooi op de televisie. Nou ja, dat weet ik niet. Dat heb ik een beetje de afspelen, hè. Morgen te jongen, zaterdag te jongen, even naar Tienje Rock in Tienje. Dan speel ik namelijk met de band. En waar weet, spelen we nog het Jonkellied. Je lekker. En je heerlijk. Conne is net lek en ze kwam van een kroon. Dat doen we alleen maar als er nog animo voor is, want ja, we zijn eigenlijk een rockband. En dit is eigenlijk meer wat een carnaval nummer 1. Van je lekker. En je heerlijk. En de conne is net lek, maar ze kwam van een kroon. Van je... Hè? Wat zei het? Klinkt zo'n barig, joh. Hé, maar nee, man. Geweldig.
wanneer komt nou de nijcontainer dan? Hé? Maandje pas, hè? Dan had tijd voor de vrijdagmiddagborrel, denk ik. Ja, nog. Paar nemen, hè? Hé? Paar nemen, hè? Paar nemen? Ja, dat zei die er eentje worden, joh. Best nou, joh. Dan maar een paar nemen, denk ik. Ja? Best genoeg. Vond je het een leuk filmpje? Dit is een extra lange Friese vlogger, er aan toe omheen. Als meer zien, abonneer dan op de Friese vlogger. Ze gaan snel een beetje woesteken, heren. Ja, zie je? Geweldig.